Vijf zondag van Pastor Benny een nieuwe boodschap van dat heet Blieft en Leew. Nu, ik persoonlijk ben niet bevrijd, maar kijk verder weg naar de dag waar ik me bevrijen kon. Maar ik heb mezelf al iedere de vraag gesteld, is het werkelijk mogelijk voor twee personen der ganze leven lang en Leew te blijven? Ik kijk rond me in onze wereld en ik kijk vielleicht naar States in Canada, wo die zijn dat 50% van alle bevriede lieden, die worden een dag hineingaan. En dat is een zo'n hoge nummer en dat is meest hem gruwel. En ik kijk rond naar onze mennonitische wereld. En du hast die nummer veel leer wat hineingaan doen, maar bloos wenn einer tot wohnt, mein ich, dat er een Leew gebleven is. Dus toch nog een onderscheid. Onzinnig bracht Pastor Benny een interessante gedanke op. Hij zei dat alle Leew-feilungen komen eerst van woorden. Nou denkt iemand treven die vielleicht im Jahr oder ein Jung hat sich gleicht. Wat wird dat wat die milk feiern, dat die arme Art gleichen deits? Oder dat die ein Leew feiern deits mit dieser Person? Und die sagt vielleicht, na, ich feil mich bloß ein Leew. Aber denkt iemand wirklich nach, dat wir ein Dinge, wat die andere Person deut, wat die milk so feiern, als die deits. Dat wir vielleicht so einfach ist, der hat sich nur Schmack angetragen und hoher Schmack gekannt. Oder der hat vielleicht nur schön gesungen im Anbetungsteam. Oder der hat so erschafft, nur die gekickt, wenn ich einmal vorbeiging. En deze dingen, dat zijn woorden die we niet woorden op een naam brachten tot die Gefeilung van Leew en van gleichen. En krijg dat zei we van Jezus in de Geschichte. Jezus zegt in Johannes kapitel 13 vers 35. Hij zegt te de jongen, ik geef je nieuw gebod. Leefend ondereinander. Oké, we zijn ons ondereinander leven. Maar wat meint dat werkelijk? Wo zijn we ons ondereinander leven? Dan zegt hij, krijg zoals ik jullie geleefd heb. Nou, we moeten kijken, wo deed Jezus Leew bewezen te de mensen om zich? Hij ging er niet bloß neer en zei, ik gleich ihn, ik geloof ihn, dan ging weer weg. Nou, hij bewijst dat met in zijn woorden. Hij geeft de mensen zum eten, zum drinken. Hij deed tijd toebrengen met de mensen wat dichtbij aan weer. Hij deed de feit waschen en hij deed sterven voor de mensen wat hij leven deed. Dit waren alles woorden wat Leew bewezen deed. Zo krijg zo in onze levens. Wenn wir uns so fallen, dass wir sind nicht Leew gefallen, was wir wirklich sagen, ist, dass wir sind nicht Worten gefallen. Viele befreit haben, dass die vielleicht diese Worte für die Person, die die Leewen deuten. Je deuten der Schmack ummerken, je deuten die Blumen, je deuten Riedfahren für Kaffee und für Onkers. Und je folgen jent an Leew. Und nicht dass die befreit sein, je sagen vielleicht, na, die Kinder mal abgetragen sein, du Drack, ich bin meine Arbeit Drack. Und dann habe ich nicht mal Titen, um diese Worte bewiesen, zu einer den anderen. En je zijn niet Leew gefallen, wat die werkelijk zijn, is dat je zijn niet woorden gefallen. Hier zijn soms dingen wat je worden kan doen, vind je, om de Leew weer opwegen en je bevrieden leven. Fangt aan, schrijf je korn van Leew ondereinander. Daut de bloemtuin. Breng allemaal een koffie bij de arbeid, omdat hij de honden nu gevraagd. Daut tijd toebrengen, jeder werk. Voortdurend voor koffie, voortdurend voor onkers. Daut al deze dingen einer te den anderen. Mannen, doe nog mal opwaschen voor je vries. Vries interessiert je voor de arbeid van je mannen, van de je schaaf wat hij drijven dat. Werkelijk interessiert. Proeft some van deze dingen. Or komt dan met je ene dingen wat je kan doen, te met woorden je Leew bewijzen. Dit wordt je Leew fresh opwagen in je bevriede leven. Dat is biblisch en dat is een voorbeeld wat Jezus ons geeft, wo we andere mensen een en ander leven doen. Dat is met woorden. God zegen je, had een goede werk.